Yo mensen, ik ben Trioxo en welkom bij een nieuwe video. Ditmaal is het best wel een speciale video, want ik werd vorige week door Plopsaland uitgenodigd om te komen filmen in hun gloednieuwe Plopsa Hotel. Nu, ik hoor jullie al denken, maar Niels, je hebt toch al een video over het hotel gemaakt? En ja, dat klopt, maar toen ontbrak ik nog een aantal ruimtes die niet zomaar toegankelijk zijn. Dankzij Plopsa kan ik jullie nu de allereerste kijk in hun vergaderzalen geven. Dus veel kijkplezier! De eerste vergaderzaal van de drie die we tegenkomen is de Piet de Koning vergaderzaal. En als we binnenkijken, wow, dan word je echt gewoon overweldigd door de grootte van deze ruimte. En natuurlijk, een Piet de Koning ruimte zou dat niet zijn zonder concept arts en tekeningen. Dit is echt een walhalla. Dat is het eerste wat me opgevallen is. Als je kijkt aan de muur, kijk ook Ride to Happiness gewoon. Als ik het zo op het eerste zicht bekijk, nog geen Ride to Happiness was, of misschien wel, geen idee. Ik zie hier wel dingen van terugkomen, maar dit geeft eerder een industrieel iets weer. Prinsessia Kasteel en dit vind ik gaaf. Dit waren waarschijnlijk zo de eerste concepten en ideeën voor een Extreme Spinning Coaster of zo. Ja, dit vind ik heel erg gaaf. Super Splash en zo. Dino Splash, die kennen we wel. Heidiland kennen we ook. Wat is dit? Plopsa Aqua Mechelen. Geen idee of dit ooit al... Ik kan me deze niet herinneren eigenlijk. Wauw. Wat mooi zeg. Maar goed, deze ruimte bestaat niet enkel uit concept arts. Leidt me heel erg af, maar... dit is ook de grootste ruimte. Je kan hier 200 mensen in niet-coronatijden kwijt. In welke coronatijden, daar heb ik geen weet van. Ik denk ook niet dat ze dat berekenen. Maar jullie zien twee witte lijntjes misschien, daar en daar. Wil dat zijn van die zeilen die naar beneden kunnen zakken. En ze hebben ook beamers zitten. We zullen eens een kijkje nemen daar. Wauw. Oh, het Boomba Circus. Wow. Oké. Okay. ik ben enorm afgeleid hierdoor. Wauw. Wat gaaf. Oh, Boomba huisjes. Voor op de camping waarschijnlijk. Wow. Nou, ik weet niet of het aan mij ligt. Maar ik heb al deze dingen heb ik nog nooit gezien. Behalve die daarboven. Maar wauw. Wat gaaf. Oh, dit vind ik indrukwekkend hoor. Dit vind ik heel gaaf. Het is ook zo leuk hoe mijn stem helemaal galmt hier in deze ruimte. Piraat. Plopsa Sportcenter. Ja, en toen was ik stil. Geen idee. Wauw. En dan bevinden we ons vooraan natuurlijk in de zaal. Hier zou ik dan een vergadering kunnen houden. Jongens, wie komt er allemaal naar de Trioxo-vergadering? Er is plaats genoeg. hier zie je de beamers inderdaad. Kijk. En die projecteren dan een voorstelling of wat dan ook. Een PowerPoint-presentatie of zo. Heel erg gaaf. Heel erg gaaf. Ik ben erg onder de indruk van deze ruimte, gewoon door de concept arts. Wauw, en het blijft ook maar doorgaan. Elke muur hier, elk stukje muur waar ze kaders met concept arts in dit geval dan konden opzetten, hebben ze ook gedaan. Wauw. En ook de ploptuin komt aanwezig. Dat is denk ik Bos van Plop. Wow. Echt machtig. Ik weet dat dit shot al heel lang aan het duren is, maar ik wil geen enkel detail vergeten, beter gezegd. Maar we zijn weer aangekomen bij de deur. Dit was de eerste vergaderzaal. Het kan zijn dat andere vergaderzalen niet aan bod zullen komen, omdat daar momenteel vergaderingen kunnen bezig zijn of zo. Maar dat zien jullie eigenlijk nu. Daarnet zagen jullie de grootste vergaderzaal en dit is de kleinste van de drie. Dit is de Alberic Florizonezaal en ik ben echt weer onder de indruk. Dit voelt heel royaal aan. Ook met die open haard en zo. En met dat tapijt, heel royaal.
alsof je heel belangrijk bent. En de mensen die hier zullen vergaderen zijn dat waarschijnlijk ook wel. Ik denk dat Steve bijvoorbeeld hier wel zou kunnen zitten. Het is echt mooi. Het is echt heel mooi ingericht. En ook weer kadertjes. Wauw, vanuit een Meli-tijdperk nog. Natuurlijk, bij een Alberic Florizonezaal kan het niet ontbreken. Wat ik ook zo gaaf vind zijn de lampen hier. Zo die cirkels. Het is heel erg mooi. Heel erg mooi. En wat een grote televisie ook eigenlijk. Heel chic. We hebben nu 2 van de 3 zalen gehad. Dat betekent dat er nog 1 vergaderzaal overblijft. En dit is de Samson en Gert vergaderzaal. En deze doet heel hard denken aan de eerste vergaderzaal die we gezien hebben, de grootste. Hier is plaats voor 50 personen in niet-coronatijd wederom. En daar, dat is een kostuum die Gert Verhulst vaak heeft aangedaan. Het is geen replica, het is het echte exemplaar. Jullie zien mij in de weerspiegeling trouwens. Maar het is heel gaaf. Ja, het is weer wederom heel mooi. Deze sluit ook aan een beetje de stijl van de eerste zaal. Alleen ligt hier ook weer tapijt. Zoals de tweede zaal die we gezien hebben. Dit beeld, zo leuk. Als ik me niet vergis... Wel, ik weet het eigenlijk niet. Nu ben ik eventjes aan het nadenken. Zou dit het beeld kunnen zijn die op het kermisplein heeft gestaan? Geen idee. Als jullie hier meer van weten, laat het weten in de comments. Ze hebben hier een kruisje op gezet. Hier heb je een soort van tekenbord waar je met een stift iets kan opzetten. Abonneer op Trioxo. Nee. Ook hier weer een beamer met een joekel van een projector. En hier zit dan de woordvoerder, zakenman, hoe je de persoon ook wil noemen. Het is ook wederom een hele mooie ruimte. Dit hebben ze heel mooi aangepakt. Ik denk dat heel veel bedrijven het wel gezellig zouden vinden om in zulke ruimtes te vergaderen natuurlijk. Maar dat waren de vergaderzalen voor nu. Ik ben heel erg afgeleid door die Gert die ineens achter mij stond. En toen waren we aangekomen bij het einde van deze video. Hij was een beetje aan de korte kant, maar ik hoop dat jullie toch van deze tamelijk unieke beelden konden genieten. Als dat zo is, doe dan vooral dat blauwe duimpje omhoog. Volg me ook op de social media die je hieronder in beeld ziet staan, dan ben je altijd op de hoogte van mij en mijn kanaal. Abonneren mag ook altijd. Dat kan je doen op de grote rode knop onder deze video. Zet dan ook even dat belletje aan als je toch bezig bent, dan krijg je altijd een melding wanneer ik iets upload. En dan heb ik nog maar 1 ding te zeggen, en dat is dat ik jullie bij een volgende video terugzie. Tot dan!